Welcome Ram mensen. Het is de week voor long-term stability. Sommige van jullie Ram mensen moeten heel veel geld gaan terugbetalen. Sommige van jullie Ram mensen, Leo, moet heel veel geld terugbetalen. Dus als je bent een Ram dat is connected met Leo, dat gaat gebeuren. Nou, de center van de week is Jupiter in Steenbok. Jupiter in Steenbok. En maak personal recognize dat heleboel geld dat sommige van jullie Ram mensen hebben ontvangen is niet van jou. Deze maak mensen nou recognize dat geld is voor een Steenbok. A corporation now krijgt heleboel data en information en recognize dat jullie Ram samen met de boodschappen hebben iets gedaan dat was niet door de boek. 55 is de energy vibration van de week. Deze week gaat een effect op oude Ram mannen en jong Ram mensen. Oké? Dus als je bent een man 55 jaar en ouder en een jonge dame of een jonge man tussen de leeftijd van hoeveel is dat? 25 en 45. Je hebt wel problematische situatie. Dus vanaf daar. Nou, we hebben de 2 van staven. En de Emperor. En de 3 van staven. Dan hebben wij de 5 van bokkel. De energie van de dode. En de energie van de duivel. And it is a situatie waar some sort of a news komt van een Leo. Dat een Leo moet heel veel geld kan terugbetalen. En een Leo gaat jullie Ram even vragen om hulp. En de mensen gaan nou recognize dat jullie Ram heeft data en informatie van een bedrijf of een corporation dat is niet van jou. Een groot onderzoek is nou geplaatst. En this is so it says an international organisatie of een international institution nou begin een groot onderzoek in te stellen. Omdat mensen is nou van op de hoogte over iets dat is niet door de boek. En ik zeg verdriet, omdat jullie Ram hebben heel veel verdriet. Jullie Ram dat het collaboreren met de Scorpion hebben nou een heleboel verdriet. Oké, geen liefde is verschijnt van vrienden en kennis. En ik zie probleem. Als je bent in een relatie met een tweeling, problematische situatie. Als je bent in een relatie met een waterman, problematische situatie komt op. Sommige van jullie Ram, als je bent, je ouders of je partner is een waterman. Zorgen omdat deze persoon is ziek. Oké, heleboel zorgen. Dan zien wij de 3 van staven in het omgekeerd. En sommige van jullie Ram had gehoopt te collaboreren met een tweeling. Maar het gaat niet lukken vanwege soms. Dat is de energie van de ster. En wat men nou recognize dat some soort van documentatie of contract dat jullie Ram hebben is niet voor jou. Is dat een informatie van iemand anders. Dus het is een jong Ram. En mensen nou recognize dat deze jong Ram. Zorgen voor deze jong Ram op de workfloor. Omdat een Scorpion, als je hebt een Scorpion boss gaat nou recognize wat jullie Ram heeft gedaan. En dat jullie Ram had heleboel data en informatie verzameld over een stiermaak of steenbok persoon. Dus zwaar problematische situatie komt op voor jullie Ram. Verdriet en some sort of a news komt in van een corporation dat is niet goed. Moeilijkheid voor jullie Ram mensen. Moeilijkheid omdat mensen recognize en especially verdriet met de corporation, omdat de corporation recognize dat heleboel data was access, oké, door jullie Ram mensen, of jullie Ram mensen had access to heleboel data
dat was niet van toepassing. Ik zie de energie van iemand is ziek. Ik weet niet of dit is een vader of je moeder of opa. Maar heel veel zorgen voor jullie ram mensen. Mensen nou recognize dat jullie ram mensen gebruiken een dode vrouw, een dode visvrouw. Zie je, de vis, this is a vis, this is the house van de vis, oké? Iedere kaart is in the house, en this is a visvrouw. En this is een dood visvrouw, omdat deze persoon is in de omgekeer. En mensen recognize dat de jonge ram had data en informatie van een dode visvrouw. Oké, verdriet voor vis dat is in huwelijk of relatie met een waterman, omdat deze waterman is ziek of een problematieke situatie voor deze waterman. Dus wees voorzichtig. Dus soms soort of offer dat jullie ram had gehoopt voor verdriet, omdat soms soort van nieuws komt in dat jullie ram heeft geld genomen. Want de maan gaat jullie ram opgeven. Want een boodschapperperson is nou in een heleboel problemen, verdriet. Dus je hebt 2 keer de energie van dood, van de dove rammensen. Dus wees voorzichtig. Dus we zien zwaar verdriet voor heel veel van jullie rammensen dat hebben zo'n soort van aanvraag gedaan. Moeilijkheid in de tweede huis van geld. In het huis van zus, vrienden en kennis. Geen liefde wordt gestuurd. In het huis van thuis. Problematische situatie thuis. En dan laten we nou recognize wat jullie ram heeft gedaan. En some sort of a contract that jullie ram heeft gehad. Oké. A huge international corporation is now zeer verdrietig over data en informatie dat was gelekt. Dat was voor een steenbok. Mensen recognize dat een steenbok data en informatie was gelekt door een boodschapperpersoon en jullie ram. Heel veel van jullie ram maak je zorgen op de werkvloer. Ook als je werkt voor oude mensen of zieke mensen, je maakt je zorgen over je contract. Omdat je contract wordt behandeld. Er is heel veel van jullie ram dat werken in een ziekenhuis of some soort of thuiszorger of zo. Een contract wordt behandeld. Je contract wordt niet verlengd. Dus jullie ram moet je daar weten. Niet allemaal van jullie, alleen mensen tussen 18 en 45. Oké? Heel veel zorgen op de werkvloer. Een boodschapperperson is zeer boos over een situatie. Dat mensen hebben nou data en informatie en recognize dat een boodschapperperson had heel veel data en informatie van een steenbok gelekt. Mensen nou recognize. Dus problemen in een huge international corporation met de boodschapperperson voor jullie ram in deze week. Zorgen over opa of oma, een van ze is ziek en ze misschien gaat dood, misschien. Omdat de energie van de dood is daar, dus ze ligt te sterven. Dus we zal zeker tussen nou en 7 weken gaat ze sterven, oké. Dan we zien dat jullie ram gebruik en doet alsof een visgreep of scorpion was je moeder en mensen recognize dat is niet waar. Mensen recognize dat jullie ram gebruikt some sort of a contractual overeenkomst voor een dode visvrouw. En mensen nou recognize dat de kind is niet jij, maar de kind voor een dode visvrouw is een stiermaak of steenbok. Dus duidelijkheid is nou boven water gekomen. Een heleboel van jullie ram krijgt problematische situatie met Leo. Soms soort van informatie over hoe je helpt Leo. Soms soort van contract te krijgen. Mensen recognize dat jullie ram was achter helpgever aan een Leo. Some sort of a contract. Maar
verbruik de data en informatie van een Steenbok-familie. Daar is zorgen. En zie dat de Steenbok wordt ziek vanwege dat de kind is vermist of zijn man is vermist of opa of oma is in de ziekenhuis, maar heleboel problemen. Mensen nou recognize dat een visvrouw is nou overlijden. En it's zoiets als jullie ram doet zoiets als if deze persoon was nog steeds leven. En jij was de moeder voor deze persoon. En mensen nou recognize het is niet zo. Mensen gaan recognize dat jullie jonge ram samen met de oude ram hebben een huge chaos gecreëerd. Omdat deze oude ram is nou kapot. En doordat jullie jonge ram mensen beginnen te recognize dat some sort of overeenkomst dat jullie jonge ram hebben is niet gebaseerd op de feiten omdat een vispersoon is niet je moeder. Deze persoon is dood en deze persoon kent jullie ram niet. Dus het is wat de ram. Het is een week, maar het ram tussen zoiets als 1845, je hebt probleem thuis en probleem op de workvloer. En als jullie ram werkt in een verzorgde huis of zo, problematische situatie daar. Dus wees voorzichtig hierom. Moeilijkheid met een stier, oké. In het huis van de tweeling, geen liefde is getoond naar jullie ram in deze week. Problematische situatie als je bent getrouwd met de tweeling. Problematische situatie in de huizen. En dat is like thuis voor iedereen. En als je bent getrouwd of leeft met een tweeling, dat soort van situatie. Als je zus of broer is een scorpionetje, ik zie dat je moeder gaat deze kind beschermen van jullie ram. Oké? Dus dat komt op. Moeilijkheid, a corporation institution. Moeilijkheid. Boodschapperson wordt je grootste vijand. Ram, omdat deze boodschapperson gaat echt recognize wat jullie ram heeft gedaan. Dus wees voorzichtig in deze week. Is een week van emotional imbalance. Sommige van jullie ram dat is connect met de scorpion. Een scorpion wordt zeer boos over wat is gebeurd. Een scorpion gaat opgeven dat u heeft gevraagd voor some soort van documentatie of some soort van gezondheid data van een Steenbok persoon en mensen gaat het echt gesloten. Is zoiets als jullie ram hebben een ziekenhuis of zo opgebeld om data en informatie van de gezondheid van iemand en die gaat jou pakken voor wat je hebt gedaan. Dus de situatie is een zwaar week in de sens van, en dit affect oude man, 55 jaar en ouder, jonge mensen 18 tot 45. Het is een week waar jullie zijn emotionally imbalance. Mensen met relatie met een tweeling, problematische situatie thuis. Mensen dat willen een nieuwe start krijgen met een waterman mensen, dat gaat niet lukken. Mensen nou recognize wat de waterman mensen en zijn moeder heeft gedaan. En een eind komt voor deze mensen. Namaste.